Hij ik nou nog nooit in mijn studio. Wat zou je stel eens, hè? Ik luister al nou al een heel lang slot, maar hoe is het dan bij mij? Valt het wat? Kan je nog wat volhouden? Daar vliegt het volle oren waard, zijn bjukken in de land. Is dit een gebrek onpasbaar, als vleeg hij zijn wortel van de naam. Nou maar gauw naar het ziekenhuis als naar de pulpits. Ik zit een goeie orthopeed, eerlijk ondersnits. Daar zweeft het voel oor het water, zijn bjukken in de land. Hij loopt hem mij onder boord, dit ervaar, want zijn bjukken binnen Oosa strand. Meesten krijgen heupen, knibbels van plastic, kind dat ik bijvoorbeeld, mij sorry maar dik. Daar vliegt een voel oor het hart. Hey, zijn bjukken gaan weer op en del. Ze gaan ook mooi in de maat. Is dit net een kustermatig herstel? Neem wat afval, hou wat lief, pakken aan de doek. We denken zaak aan het milieu, dat is pas hergebroek. Hey, voelt je, daar